Wat een Mario, wat een prachtige dag en morgen wordt het nog beter. Maar dan kun je wel denken, het is haar simmer. Nou, de Aroene nacht toch niet. Het is winter, maar dat kind dan niet in deze tijd. De Aroene nacht op een soort plek 1 of 2 graden vroosten van de morgen weer een witte brood. Maar doe kwamen de zinnen en dan rint die temperatuur op en dan merken we de macht van de zinnen. En die beam, dat beamkeer bij mij van de week 1 green bladsie, nou meerdere. De vraag is, wanneer is hij heel dolgreen? We houden het bij, ik houd het bij. En dan op naar Joen en vannacht. Het wordt een nacht mooi vrij helder waar. Een temperatuur om bij de 4 of de 5 graden in en verder op de provincie, op orenplakken 6, eiland 6 of zo'n graden. Maar er stiert een stevige wind in het kustenwaardgebied, zuid-zuidoost krachtig 4 of 6. En dan morgen. Het liep het wel simmer. We hadden zinnen er haast volop bij. En we hadden temperaturen die de wijze maaien. Ik denk verder op de provincie 18 of 19 graden. Op orenplakken 16, 17 graden. Op eiland 14, 15 graden. Die had ik voor het kustgebied. Mensen, we kunnen erop uit. We kunnen genieten, we kunnen boeten zitten. En de wind die komt uit zuidelijke richting mij. En die is matig en vrij krachtig. Zeggen we vooruit, dan krijgen we en houden we de maaltijd op maandag, op dinsdag en op paasje. Maar de temperaturen komen minder heeg uit. Zo dus kunnen het 10 en de 12 graden opplakken. Misschien krijg ik nog een graadje heger. Maar het blijft wel droog. Er is wat meer bewolking. En we moeten morgen maar weer even in het waarsje.